25 jaar gie de Recreana oer in Boot-Holland. Doe nog in de Frieslandhal. De botenbeurs is uitgegroeid tot de grootste in zijn soort. En wat ik zeker zien heb in die jaren is inderdaad de skaalvergrutting echt naar het boetenland om die beziekers hier ook in te krijgen. Omdat met name Duitsers, Zwitsers, Oostenrijkers is een belangrijke groep. Ik wil voor de steel en voor de talleveranciers daaromheen voor steeljachten. En ja, daar heb ik vooral echt gewoon een positieve verschoning in zien. Net alleen nog de nationaliteiten verhoren terug de jaren heen. De beziekers komen ik beter tarret naar de beurs staan. Je merkt dat de laatste jaren de mensen wat meer onderlegd zijn door het internet. En dus dat ze wat langer op zoektocht zijn naar een boot. Dus ze zijn beter voorbereid. En dat geeft niet meer direct een beslissing in de aankoop. De aankoop gebeurt pas vaak na de beurs. Dat is een heel verschil met vroeger. Vroeger kwamen ze bij die en dan moest alles nog vertellen. En Govert Parmentier kan het weten, hij wie er 24 jaar ik al bij. Toen nog in het dienst van botencentrum Geertsma uit Grauw. Intussen de eigenaar van datzelfde bedrijf. Hij zegt vooral de boten verhoren. Als je die boten van mij vergelijkt met 25 jaar waarom, ja, dat is een heel verschil. Vroeger heerste een TL-buisje in boord en als een waterpompje. En je wurgast omvormers en koelkasten en airco's, alles zit erop en eronder. Dus het product wordt steeds luxer en uitgebreider. De Aroene Jeren winnen een groot succes voor de verkeerper. Maar over 24 jaar zullen we hem net meer op de beurs zien. Nee, net 24 jaar meer. Maar de opvaller, tenminste dat hoop ik, mijn zoon niet komt in het bedrijf. Dus ik hoop dat die 25 jaar nog wel steeds.